je kreeg de naaste scheldserenades over je heen. Ja. Omdat je het niet goed hebt uitgelegd. Heel transparant bent geweest wat we daar gingen doen. Meneer Weerwind, goedemiddag. Goedemiddag. Vandaag bereikte ons het nieuws dat Alexei Navalny is overleden in gevangenschap in Rusland. Wat zijn uw gedachten daarbij? Schokkend nieuws. Eerst ga ik richting nabestaanden en zijn vrienden, familieleden. Wens je ongelooflijk veel kracht en sterkte toe. Een rechtsstatelijk geweten in de Russische Federatie. We weten nog niet veel van de oorzaken van zijn dood. Maar ik noemde hem net al het rechtsstatelijk geweten van Rusland. Die duidelijk aangaf dat hij stond voor een staat, voor een democratische rechtsstaat. Dus het voelt heel vreemd om in de verleden tijd te spreken. Dat kan ik me voorstellen. En juist bij zo'n bijzonder mens. U bent natuurlijk ook minister van Rechtsbescherming. U refereert al aan de rechtsstaat. Je zou bijna kunnen zeggen, dit is een voorbeeld van wat er gebeurt op het moment dat de rechtsstaat faalt. Dit mag niet gebeuren. Hij is eerst veroordeeld voor 11,5 jaar. Er komt geloof ik zo'n 18,5, 19 jaar bovenop. Heel ernstig. Verplaatst naar een strafkamp. Buiten het zicht. Ook enige weken buiten zicht gebleven. Dat de hele wereld afvroeg, waar is hij? En wat is er gebeurd? En nu krijgen we dit vreselijke nieuws te horen. Terwijl een rechtsstaat staat en valt bij mensen die een kritisch en duidelijk geluid laten horen. Hij kon dat, hij deed dat. Dus heel veel respect voor hem. Dat zal worden gemist, denk ik, door velen. Absoluut. Ik zei het al, u bent minister van Rechtsbescherming. Ik wil het eerst met u over iets anders hebben. 19 december 1922. Wat zegt die datum u? Ja, excuses. Excuses slavernijverleden. Door onze minister-president. Maar mag ik daarom vastkoppelen dat ik 1 juli 2022 de Kittikotti-bijeenkomst mocht aangeven en aankondigen dat deze dag er zou komen. En een goed verstaander heeft dat mij dat ook horen zeggen namens het kabinet. Nou, sterker nog, ik hoorde u Sam Cooke citeren. A change is gonna come. Ja. Ik kan me voorstellen dat het een bijzonder moment voor u geweest is. Dat was een prachtig moment. Absoluut. Doordat je het verleden verbindt je met het heden. En je maakt die gemeenschappelijke geschiedenis, die beleef je samen. En die zet je neer. En je gooit de vensters open naar de toekomst. En dat vind ik kracht. Er zat een vrij lange aanloop naar die 1 juli en ook naar die 19e december. Ik hoorde van premier Rutte dat hij daar met u ook veel over gesproken heeft. Zou u een weergave kunnen geven van die gesprek? Binnen het kabinet hebben we er veel over gesproken. Omdat we het ook heel erg belangrijk vonden om erbij stil te staan, om daar openheid over te geven, om gedachten te wisselen met elkaar. En wat zo mooi is, die aanloop van 19 december naar 1 juli, vervolgens het jaar erop. Waarin ook ons staatshoofd de koning duidelijk maakt hoe hij kijkt naar die pagina's. Maar daarvoor al die sessies, want gevraagd wordt naar de dialoog met de minister-president. Ik trek hem breder, ook in het kabinet. Waarin iedereen overtuigd was dat we dit moesten doen. En daarom zijn wij ook allen, een grote delegatie vanuit kabinetsleden, is ook vertrokken naar de Caribische delen van het Koninkrijk. Om ook uit te leggen, toe te lichten wat die excuses betekenen. En waarom we het doen zoals we het doen. Ik mocht naar Suriname gaan namens het kabinet. Komen we zo op, maar toch even, want u zegt waarin iedereen overtuigd was dat we het moesten doen. Maar de premier heeft zelf aangegeven dat hij een reis heeft gemaakt in dit, op dit thema. Geldt voor menig Nederlander, dat je die reis ook moet maken. Kijk, jij bent niet schuldig. Maar we moeten ook alles plaatsen in de context van de tijd waarin deze ontmenselijking heeft plaatsgevonden. En dan moet je vervolgens je afvragen, en wat betekent dat voor nu? Wat betekent die periode van slavernij nog in de bewustwording van delen van de Nederlandse bevolking? Gekleurd en niet gekleurd. Ik haalde vaak aan voorbeelden van families waarbij je tot slaafgemaakte tegenkwam in de nazaten, maar ook de plantagehouder en ook de slavenhandelaar in één en dezelfde familie. En als je dat gaat beseffen, dan krijgt de geschiedenis een hele andere betekenis. Als je die lijn dan doortrekt naar nu, waarin de samenleving, de Nederlandse samenleving, maar ook in de wereld, nog steeds allerlei uitsluitingsmechanismen bewust en onbewust voorkomen. Was het van u, voor u vanaf het begin af aan duidelijk dat dit hoog op de agenda zou moeten staan voor dit kabinet? Ik vond het wel. Ik vond het tijd worden. Ik vond het echt tijd worden dat we dit uitspreken, loud en clear. Dat is gebeurd. Daar ben ik trots op. Ja, kan ik me voorstellen. Zeker omdat 2023 natuurlijk ook een heel belangrijk jaar was in de geschiedenis van de slavernij. Of in ieder geval een belangrijk jaar zou worden met de herdenking die daarbij zit. Dus er was u, denk ik, ook veel aangelegen om voor die tijd
een punt te bereiken in het kabinet, dit moeten we doen. Dat was het zo en zo voor het smal deel wat ik vertegenwoordig, hè, D66. Maar we konden, zoveel overtuigingskracht hadden we niet meer nodig. 1863, 1873, daar refereert u eigenlijk aan. Mm-hmm. En vervolgens praat je over 2023. Maak dat statement. Doe dat ook. Nou, dat hebben we ook gedaan. En ik heb ook gezien hoe het ontvangen is. Maar het is een komma. Je moet nu door. Je moet nu doorgaan om te kijken hoe je iedereen erbij betrekt. Hoe je iedereen ook die toegevoegde waarde laat geven die ieder mens heeft vanuit zijn of haar talenten. Ja. Nu komen we weer op die rechtsbescherming. Nu komen we weer op de rechtsbescherming, ja. Maar toch even nog. Ja. Want het, u zei het al, u vertelt er heel beeldend over. En ik zie aan uw gezicht dat u het een heel belangrijk moment heeft gevonden in de politiek. U heeft uw mond ook eigenlijk voorbij gepraat. Hè? Het was nog niet de bedoeling dat het bekend zou worden. U was zo enthousiast. U ziet het, ja, ik kan dat niet ontkennen. Op dat moment dacht ik, we gaan het erover hebben in het kabinet. Het is al onbekend. Prachtig momentum. Ja, en toen heb ik mijn mond voorbij gepraat, ja. Dus juist. En toen keken de collega's u toch even aan. Wat gebeurt hier? Wat doe je? Laat ik het zo formuleren. We konden daar goed met elkaar over spreken. U weet, vanuit de MR zou ik nooit klappen wat er allemaal besproken is. Nee, maar ik zie in uw gezicht dat de collega's er toch wellicht nog een en marge misschien een opmerking over gemaakt hebben. Laat ik vooropstellen. De trein is gaan lopen de goede richting op. Ja. U zei het al, u mocht naar Suriname. Ja. Omdat was afgesproken dat de kabinetsleden in meerdere voormalige koloniën van Nederland daarover zouden spreken. Werd niet door iedereen met veel gejuich ontvangen. Verbaasde u dat? Ja, nee. Het gaat om dialoog. Sommigen dachten dat ik excuses ging maken namens het Koninkrijk der Nederlanden. Dat bedoelde de MP, de minister-president. Ja, dat is zijn positie. Bijna zijn prerogatief, mag je eigenlijk stellen. Wat wij gingen doen, is de uitleg geven. Dus ja, ik heb in diverse zaaltjes, zowel in Nederland als in het buitenland, moeten uitleggen wat ik ging doen. Goed, je kreeg de naaste scheldserenades over je heen. Ja. Omdat je het niet goed hebt uitgelegd. Heel transparant bent geweest wat we daar gingen doen. Nou, toen ik dat gedaan heb, zagen de mensen ook van Weerwind wil gewoon de brug leggen tussen enerzijds verleden en heden. Enerzijds Nederland en ook de overzeese delen en de Republiek Suriname. Maar heeft het u geraakt dat u zo persoonlijk aangevallen werd? Het raakt je altijd. Het raakt je altijd. Als je wordt uitgescholden voor footboy van Mark Rutte. Ik weet niet of u weet wat het betekent. Ik wellicht wel, maar de kijker en de luisteraar wellicht niet. Een soort van huisslaaf. Oh. Ja, een huisslaaf. Dus je wordt echt neergezet alsof je niet weet wat je aan het doen bent. Dat je alleen maar dienend bent. Soms wordt het wel eens in de Verenigde Staten de oom Tom genoemd. Ik vind dat het flink uit zijn voegen wordt getrokken. Er is toch een andere, veel lelijkere titel daarvoor? Ja, absoluut. Maar tijdens al die lelijkheid vind ik dat je dan als bestuurder gewoon rechtop moet blijven staan en de uitleg moet blijven geven. Dus ik heb in de meeste zaaltjes gezeten dat mensen me geen hand wilden geven, dat mensen echt de naaste dingen riepen. Maar dan leg ik toch het verhaal uit en dan tracht ik de dialoog open te houden. Te snel polariseren we. En mooier is het om even te luisteren wat de ander zegt. Proberen te verwerken wat de ander gezegd heeft. En dan vervolgens kijken wat betekent dat voor mijn eigen standpunt. Is dat gekanteld nadat zowel de premier als het staatshoofd excuses hebben gemaakt? Kijk, ik kijk terug op een fantastisch bezoek in Suriname. Waar ik ook heel veel Surinamers ontmoet heb. En ook op de radio ben geweest in Suriname. Ook dit soort vragen heb gekregen waar ik de uitleg kon geven. En dan merk ik wat dialoog en woorden, als we bereid zijn naar elkaar te luisteren, hoe ver je dan kan komen. Ja. Zou je kunnen zeggen dat in ieder geval, hè, het kabinet duurde natuurlijk voort, maar is korter geweest dan u wellicht had gewild, dat het toch een van de hoogtepunten voor u is geweest in dit kabinet? Dit was een hoogtepunt, zeker voor mij. Ja, het mooie was toen ik in het Haagse kwam, logeerde ik bij vrienden van mij in de Rio-straat en drie huizen verderop was de eerste minister die wat kleur in het kabinet bracht, Alice. Die woonde daar, die heeft daar gewoond. De man is al lang dood, dat is ongeveer 105, 106 jaar geleden. En toen ik later in de Jonas Kamphuisstraat kwam hier in Den Haag, om de bij te wonen bijeenkomst van Anton de Kom, een tegel te plaatsen, is dezelfde straat waar ik in mijn vroege jonge jaren ook gewoond heb. Dus ik kwam opeens achter plekken dat ik denk van verdraaid. Hier komt de geschiedenis en het heden toch dicht bij elkaar. Ja. Merkt u in uw omgeving en wellicht in de Surinaamse dan wel Antilliaanse gemeenschap dat er ook op die manier naar u gekeken werd als vertegenwoordiger van die groepen in het kabinet?
Waren ze trots, laten we het zo zeggen. Ja, ik kan u anekdotes vertellen dat wanneer ik boodschappen doe, waar dan ook, dat ik echt door menigeen word aangeklampt. Niet alleen in het Almeerse. De laatste tijd ben ik heel veel te vinden in de IJsselstreek. Ja, u was burgemeester in Almere, zeg ik meteen. Maar juist het leuke is dat mensen met een niet-Caribische of Surinaamse afkomst, maar ook gewoon een Nederlandse afkomst, spreken mij er heel nadrukkelijk ook op aan. Ik ben blij dat we dit hoofdstuk hebben kunnen toevoegen aan de geschiedenis. En ik spreek de wens uit dat het in het curriculum wordt opgenomen voor volgende generatie jonge Nederlanders, zodat ze ook zien, dit is ook een onderdeel van onze geschiedenis. Ik kan me ook voorstellen dat het een hele grote verantwoordelijkheid is. Als je zo de druk van gemeenschappen op je voelt. Ik heb hem niet gevoeld als groot. Ik heb hem gezien als mooi en ik vond het prachtig om het uit te mogen dragen. Dan een ander, wellicht iets meer een dieptepunt, als u het zo zou willen benoemen. De toeslagenaffaire. Weinig mensen weten wellicht dat u daar ook, in ieder geval de afhandeling daarvan, nauw betrokken bent. Want die toeslagenaffaire heeft gezorgd voor de uithuisplaatsing van kinderen, van mensen die er slachtoffer van geworden zijn. En u heeft daar politiek behoorlijk van langs gekregen in uw periode. Omdat het maar niet lukte, allereerst omdat het te veel waren. En omdat het in de ogen van verschillende Kamerleden maar niet lukte om snel genoeg die kinderen bij hun ouders terug te plaatsen. Hoe heeft u dat ervaren, die kwestie? Terecht. De verontwaardiging van de Nederlandse bevolking is groot. En terecht. En daarin mag je die bestuurder, mij dus in dit geval, nadrukkelijk aanspreken. En veel van uw collega's hebben mij gevraagd van hoeveel kinderen zijn al teruggeplaatst. En ik heb vaak tegen de journeien, maar ook de Nederlandse bevolking uitgelegd, er zijn kinderen uit huis geplaatst. Maar als ik dan terugbeel, en om de 6 weken zit ik met ouders aan tafel die dit is overkomen, maar ook met juist jongvolwassenen en kinderen aan tafel die uit huis zijn geplaatst. Ik wil gewoon die dialoog openhouden. Ik maak daar ook bewust tijd voor. Als we de mens centraal stellen, moeten we wel met ze in gesprek blijven. En dat doe ik. En in die gesprekken blijkt dan de complexiteit. Dat het niet alleen maar was door de toeslagenschandaal dat kinderen uit huis geplaatst zijn, maar dat het een samenloop is van zoveel problemen. Sommige ouders hadden een enorme schuldenproblematiek. Anderen waren hun baan kwijt. Anderen waren niet zeker van hun huis. Anderen hadden verslavingen. Drugs, alcohol, gok, verslaving moet u dan aan denken. Het was een legio van factoren. Natuurlijk wil je dat een kind opgroeit bij zijn biologische ouders. En ik sprak ook met de professionals. Ook met kinderrechters die de beslissing moeten nemen. In plaats van een kind uit huis ja of nee. En één ding heb ik geleerd. U hoort mij steeds zeggen de mens centraal. De ouders centraal, het kind centraal. Als je zoiets overkomt dat je kind uit huis wordt geplaatst. Of je wordt als ouder uit het gezag geplaatst over je kind. Hoe is dan die rechtsbescherming geregeld? Hoe is het dan geregeld dat je weet wat je overkomt? Dat een advocaat je kan uitleggen, we staan hier, dit kunnen we doen of dit kunnen we niet doen. Dat was onvoldoende geregeld. Daar heb ik me op ingezet. Daar heb ik me ingezet eerst bij de meest verstrekkende maatregel, gezagsbeëindigende maatregel. En daarna heb ik... Dat is als ouders werkelijk uit de ouderlijke macht worden gezet. Ja. Exact. En daarna heb ik het gedaan voor uithuisplaatsingen. Volgend kabinet zal moeten beslissen of ze dit continueert, ja of nee. Ja. U zei het al, het is een ongelooflijk ingewikkelde kwestie. Had u het idee dat u het goed kon uitleggen, of in ieder geval dat het goed aankwam dat het ingewikkeld was? Nee, niet altijd. Wel aan de ouders die ik sprak. En ik heb de naaste verhalen gehoord hoor. Ook ouders die de verschrikkelijkste dingen hebben gedaan om aan die schuld waar ze plotseling mee geconfronteerd worden, in euro's, om die te kunnen betalen, om rond te kunnen komen. Ja, en als je die verhalen leest, iedere keer van mens tot mens, doet dat me wat. En dan denk ik, verdorie, dat hebben we niet goed gedaan. Ja, en dan leg je het ook in groter geheel uit. Ik wilde ook weten over hoeveel ouders praten. Ik ben ook een wetje door de Kamer aangenomen, waardoor ik verschillende bestanden van de rechtspraak allemaal naast elkaar kon plaatsen. Van, hebben we nou alle ouders in beeld? En weten alle ouders, want de drempel is hoog geworden voor sommige ouders die dit is overkomen, om nog vertrouwen te hebben in die overheid. En dat was voor mij ook een hele belangrijke reden om in onze communicatie, overheidscommunicatie naar die ouders toe, zo dicht mogelijk bij ze te blijven. Wat ik gedaan heb is een ondersteuningsteam, waarbij ik gesteld heb dat moet naast de ouder gaan staan die dit is overkomen, uithuisplaatsing en kinderopvangtoeslagaffaire, en die ouders stutten, gidsen, helpen. En ik ging ook met een zekere regelmaat met de mensen, we noemden dat procesbegeleiders, die professionals die bij dat ondersteuningsteam werkten, gingen we ook, sprak ik ze met een zekere regelmaat. En wilde ik ook van hen weten en leren, wat leeft in de mensen hun hoofden?
En hoe gaan we met ze om en hoe kunnen we beter met ze communiceren en hoe kan ik ze makkelijker bereiken? En wat hebben ze nodig om hun leven weer op het spoor te krijgen? Ook om de kinderen terug te krijgen naar huis. En dan krijg je geweldige, waardevolle tips uit de praktijk waar je wat mee kan doen. En dat probeer ik dan te vertalen in beleid. Ja, toch was het verwijt dat u dan kreeg op het moment dat u er een debat over voerde in de Kamer. Zijn die kinderen al terug? Dit moet snel gebeuren. Ik kan me voorstellen dat het ook frustrerend is dat als je dit allemaal geregeld hebt, al die mensen hebt gesproken, bezig bent met een uiterst complex proces, dat het zo platgeslagen wordt. Klopt, dat werkt frustrerend, maar daar leg ik het nog een keer uit, daar ben ik bestuurder voor. En af en toe is het nagelbijten. Ja. Wat vond u eigenlijk überhaupt van de politieke arena waarin u terechtkwam? U bent natuurlijk bestuurder, maar het Haagse was nieuw, zou ik bijna zeggen. In ieder geval in de rol die u had. Ja, ik heb niet de makkelijkste gemeente gehad. Ja. Ik heb gewerkt in Velzen, IJmuiden. Ik heb gewerkt in Almere, een nieuwe stad. Daarin heb ik natuurlijk de politieke arena weliswaar op lokaal niveau ook gevoeld en meegemaakt. Het Haagse is anders. Het is wereldlijker, het is landelijk niveau. Media is ook fors aanwezig. Dus je mag meer uitleggen. Maar de impact die je ook kan betekenen, ik noemde het voorbeeld van de ouders in uit huis geplaatste kinderen, is veel groter. En is zo mooi om te mogen doen. Dus die Haagse arena is mij goed bevallen en ik vind het buitengewoon jammer dat ik mijn klus niet kan afronden. Ja, u bent niet de enige die in die stoel heeft gezeten waar u nu zit, die zegt ik vind het buitengewoon jammer dat we dit niet kunnen vervolmaken. Heeft u hardop gevloekt toen u hoorde dat het kabinet gevallen was? Ik ben echt wel verdrietig ervan geweest in de betekenis van je wil door. Je hebt een missie. Je ziet wat je kan betekenen. Iets wat we niet aanraken is gevangeniswezen. Waar ik ook mijn visie over heb, mijn vergezicht, wat ik daar wilde bereiken. En de Kamer heeft mij gelukkig de ruimte gegeven om door te gaan met heel veel onderwerpen. En dat doe ik dan ook. Ja, dus ja, ik vind het jammer dat het kabinet gevallen is. Omdat we konden zoveel betekenen voor dit land. In rust. We werden onder het ongelukkige gesternte een oorlog die plaatsvond. In Oekraïne-Rusland. We hadden te maken met inflatiecrisis. We hadden te maken met energiecrisis, niet te vergeten. Waardoor we gesteld hebben, we gaan energieplafonds instellen. Ja. We zijn geconfronteerd met zoveel grote vraagstukken. Ik kan de stikstof ook noemen, vanuit het verleden. En kijken hoe we omgaan met de natuur. En we hebben ook stappen gemaakt op het klimaatgebied. Keuzes gemaakt, doorgedacht, wat betekent voor volgende generaties. En ja, dan is het niet afgelopen na 2,5 jaar. Dan wil je door. En dan valt het op migratie. Want u noemde een hele hoop grote onderwerpen. En dan valt het op migratie. Ja, twee onderwerpen kwamen steeds in beeld, hè? Migratie en stikstof. En stikstof, ja. Had u verwacht dat het zo op de spits gedreven zou worden? Op dit punt? Kijk, ik had het niet gedacht. Ik had het niet gedacht, maar je ziet het dan wel aankomen dat het spannend wordt. En je ziet ook op die desbetreffende vrijdag in juli, ja, wanneer er over gesproken wordt en er vindt weer een extra bewindspersonenoverleg plaats. En als je dan net thuis bent, wat is het, 6:30, word je gebeld of je naar Den Haag wil komen. En dan sprong ik in de auto. En ja, dan denk je na, dan denk je, het zal toch niet, maar het zal toch wel. Ja. En toen, dan kijk je elkaar aan in die ministerraad. En is er iets gewisseld, woorden? Kijk, in ons Nederlands stelsel heb je elkaar nodig. Heb je elkaar nodig om elkaar vast te houden, om door te besturen. Heb je ook een stuk vertrouwen nodig. Op alle dossiers. Ook op dit moeilijke dossier. En als dat vertrouwen er niet is, moet je gewoon concluderen. Dan moeten we uit elkaar. En dat is gebeurd. Ja. Was u boos? Boos? Ik heb het net verdrietig genoemd. Ja, omdat je iets meer wil betekenen voor dit land. En voor haar inwoners. U moet verder. Of nee, laten we het zo zeggen. Er volgen verkiezingen. En die brengen het land ineens in een hele andere koers. Ik zou bijna zeggen, was u toen boos? U wilt mijn boosheid testen. Nee, helemaal niet. Maar ik kan me zo, helemaal niet, zeker niet. Maar ik kan me voorstellen dat je op zo'n moment denkt, wacht even, waarom is dit nou nodig? Kijk, ik zal nooit verkiezingsuitslagen ter discussie stellen. Ik wil er wel van leren. Ik wil wel me afvragen, wat is er nou precies gebeurd in dit land? Wat hebben we niet goed gedaan in die 2,5 jaar? Wat denkt u dat u niet goed heeft gedaan? Ja, goede vraag. U stelde me net een vraag over die uithuisplaatsing van de kinderen. En de kinderopvangtoeslagaffaire. En daarin
vertel ik u wat we gedaan hebben en hoe we het gedaan hebben. Misschien was dat te technocratisch. Misschien was dat te abstract. Hadden we dat veel concreter en helderder naar de Nederlander moeten brengen. Op welke manier had u dat kunnen doen? Gewoon... Verhalen. Gewoon uitleggen. Zitten. Vertellen. Ja, natuurlijk heb ik u dan wel nodig, want de media moet me wel de ruimte geven om het verhaal te vertellen. Maar ook ouders het verhaal laten vertellen. Of de jongvolwassenen. Ja, of zo'n een ondersteuningsteam wat die meemaakt. Veel meer ruim baan geven. Het verhaal. Het echte verhaal. Ja. Is dat dan wat er mis is gegaan? Er gebeurde een heleboel. Maar hier in Den Haag... vooral hier in Den Haag, we hebben het niet genoeg uitgelegd aan mensen hoe we hun leven nou beter gingen. Het is mijn simplistische uitleg. Kijk, ik ben een bestuurder. Zo hoort u dat ik mijzelf neerzet en portretteer. En iets wat ik in het Haagse gezien heb, is dat er ook ongelooflijk veel grote onderwerpen zijn die we af en toe door politieke spelen te veel behandelen en vergeten het hoofddoel wat we zouden moeten hebben. Ons land verder te brengen en verder te helpen. Dat wordt dan altijd centraal te stellen. Met oog ook voor volgende generaties. Niet klein te denken. Hans Vuilbrief zei, D66 werd op een gegeven moment verweten te elitair te zijn. Dan kun je misschien vinden dat je dat niet bent, maar als mensen dat zo zien, dan heb je daar wel mee te dealen. Vindt u dat een faire inschatting van Vuilbrief? Ja, we worden elitair gezien. Met abstracte ideeën die weinig concreet zijn, die niet landen, met een taalgebruik en een vocabulaire waar die ver van de samenleving afstaat. Ik vertelde u net dat ik richting de IJsselstreek ga. Dan zit ik bij de boeren aan tafel, letterlijk en figuurlijk, en doe ik de gesprekken met hen. Gewoon van mens tot mens. Het gaat over de meest uiteenlopende onderwerpen. Weet je hoeveel goed wil je daarmee kwijt? Door het contact te zoeken. Prachtig. Prachtig om te doen. En zo goed als ik in mijn werk soms met gedetineerden spreek. Soms met penitentiaire inrichtingwerkers, cipiers, spreek. Geef voldoening. Kan je dingen uitleggen. Ja, en dan merken ze opeens van, hé, het is een mens. Ja, het is niet zo'n elitaire bestuurder die op zo'n grote afstand van ons staat. Integendeel. En dat moeten we doen en moeten we blijven doen. Niet alleen gedurende verkiezingstijd. En ik ben D66, maar sociaal-liberaal. Ik zal geen beloftes doen die ik niet kan waarmaken. Daar ben ik te rationeel voor ingesteld. Ja, ik wil het ook wat je doet... moet je doen en je moet ook laten zien dat je het gedaan hebt. Dat vind ik het belangrijkste. Zo krijg je vertrouwen. En zo creëer je vertrouwen naar de toekomst. U bent minister van Rechtsbescherming. De rechtsstaat dient u te beschermen. Heeft het u verbaasd dat in de formatie na de verkiezingen... eerst over die rechtsstaat gesproken moest worden? Over onze grondwet, ja. Met name. En de rechtsstatelijke begrippen. Nou, gelet wat sommige partijen in hun verkiezingsprogramma hebben gedaan, denk ik dat het een serieuze set was om te stellen van, hebben we allemaal dezelfde klokken? Praten we allemaal over dezelfde grondwet? En leggen we hem ook op de juiste manier ook uit? Nou, ik begrijp die stap, maar vervolgens denk ik dat je ook door moet. Maar ik vind van belang dat die basis er ligt. Ik luister graag naar mijn rechters of mijn officieren van justitie. Ik ga niet op hun stoel zitten. Ik luister graag naar de advocatuur. U weet, ik ben bezig geweest met toezicht op de advocatuur. Een voorstel voorgeschreven ligt nu bij de Kamer. Ik kijk ook naar de rechters. Van waarom hebben we zo'n geringe capaciteit, terwijl er zoveel van hun gevraagd wordt. Dat is toch de hoeksteen van die samenleving. Maar ik heb ook gekeken naar het idee van Van Nispen. Ja, huizen van het recht. Michiel Van Nispen van de SP. Exact. Fantastisch concept. Breng het dichter bij de mensen, laagdrempelig. Want een juridisch probleem is vaak niet een juridisch probleem, maar kent heel veel andere facetten in het sociaal domein of in het economisch domein. En die huizen moeten de rechtsstaat en beter uitleggen. Absoluut. Op geval, dichter bij de mensen bereiken. Ja. Ja. Het moet laagdrempelig zijn dat het recht er voor iedereen is. En daarom heb ik me ingezet voor de toegang tot het recht. En heb ik ten alle tijde gesteld, laat ik een concreet voorbeeld noemen, het juridisch loket. En je kwam erachter in de praktijk dat iemand die schulden heeft, opeens in een arbeidsconflict komt, door de bewindvoerder niet een bepaald telefoonnummer kan bellen, kan hij niet het juridisch loket bellen. Ik maakte dat mee in een gesprek met betrokkenen. En een van de dingen die ik gedaan heb, ingezet, ondersteund door de Kamer, is dat gratis telefoonnummer van het juridisch loket realiseren. Dat klinkt zo klein, maar als u weet dat wanneer we praten over de rechtsbijstand, dat ongeveer zo'n 5,5 tot 6 miljoen Nederlanders daarvoor in aanmerking komen. We hebben het over een substantieel deel van de Nederlandse bevolking. En iedere Nederlander komt in zijn leven 1 keer, 2 keer, zelfs 3 keer, juist in contact met vraag rondom zijn huurrecht, arbeidsrecht, whatever. En die moet die toegang tot het recht hebben. En dat vind ik van belang,
zo laagdrempelig mogelijk, dicht bij de mensen en voor de mensen georganiseerd. Wil ik toch weer even terug naar de politieke situatie van nu? Het ziet er uit dat er een kabinet wordt geformeerd wat, zou bijna zeggen, diametraal tegenover D66 staat in zijn gedachtegoed. Ach, wij doen mee in het parlement, dus dan kom je die D66'ers tegen en ons sociaal-liberaal gedachtegoed. Dat laat ik het zo formuleren, dat zal u maar altijd laten klinken. Toch wil ik u de vraag stellen, denkt u dat de rechtsstaat bij hen in goede handen is? Ik heb zeer veel contact ook met partijen, andere partijen. En ik merk dat de rechtsstaat heel centraal staat bij hen. Dus ik verwacht dat dit ook parlement... Ook bij de PVV? Ik verwacht dat dit parlement in staat is om anti-rechtsstatelijke acties de kop in te drukken. Ieder parlement behoort dat te doen. Heeft u er vertrouwen in de toekomst? Met de kennis die ik zelf heb opgedaan, zal ik met hem alle tijden inzetten om dat vertrouwen te houden. Dat is geen volmondig ja. Nou, kijk, sommige partijen hebben uitspraken gedaan dat ik echt achter mijn oren gekrapt heb. Ik heb me afgevraagd, wat zijn we aan het doen? Wat zeg je nu eigenlijk? Wat betekent dit? Daar past geen ijskast bij. Daar past bij van, dit past niet in een beschaafd democratische rechtsstaat. Dat hoort voorop te staan. En daar sta ik voor. En met mij velen. Ja, dus daar bouw ik ook op. Vandaar dat ik vertrouwen heb in de toekomst. Heel hartelijk dank. Mis niks van het laatste nieuws met de NPO Radio 1-app. Download hem nu. Wie luistert, weet meer.